achterste ingang. En dit is altijd mooi. Welkom bij een nieuwe vlog. Ik ben Walter van Walter Maaiers. Leuk dat jullie kijken naar mijn nieuwe vlog. Kijk gezellig mee. Nou, we zijn een drie kwartier zijn we wakker. En we hebben geontbeten. En ik wil het even allemaal even opruimen en wel. En dan wil ik me inderdaad even gaan verzorgen en aankleden. Ja, want de kleine man is hier blijven slapen. Dus we hebben allemaal goed geslapen. Uitstekend. Dus ja, heerlijk. Zoals jullie horen, is de kleine lekker wakker. Dus in ieder geval, ik ga dat eerst even opruimen. En dan zie je mij zo. Zo, ik ben even een tijdje verder aan de aanrecht. En hier is allemaal mooi schoon. Dus ik ga heel even naar boven. Kan ik me even verzorgen en aankleden. En dan kan ik boven even aan de was beginnen. Yes! Ja, kan ik wel heel even laten zien. Ik ben naar boven, want de kleine man... is hier wezen slapen naast Daan. Dus ja, ik kan het even nog een beetje luchten. Dadelijk moet ik die afbreken. En wel. Dus dat gaan we dan ook doen. Yes, en ons bed moet ook nog opgemaakt worden. Dus dat komt allemaal in orde. Zo, ik ben even een tijdje verder en ik heb het bedje opgeruimd. En de hamster staat beneden. En ik heb gelijk even hier alles gezogen en wel. En het bed van ons is ook opgemaakt. Dus dat is allemaal klaar. En de was, ja, moet ik heel even wachten. Want Linda wil zich ook even gaan verzorgen en aankleden. En dan ja, gaan we het zien vandaag. Ik neem jullie vandaag gewoon gezellig mee. Yes. We gaan zien waar we naartoe gaan. En dan kijken we wel even. Ja? Oké. Hey Nico! Nico! Nicola! Nou, Nico Mok! Ik ben weer boven en ik heb beneden alles netjes opgeruimd. Want ik heb ook in de stal even wat opgeruimd. En ik was bezig met de was. Dus dat ga ik eerst even doen. Even afhalen en in de strijkman doen. En dan... ja, dan gaan we dan... neem ik jullie gewoon gezellig mee. Yes! Oh, ik heb de was heb ik afgehaald. En ik wou beginnen met strijken. Ja, die handdoeken waren nog niet helemaal droog. Dus, maar dat komt dan straks in dat broekje en nog wat washandjes. Dus in ieder geval, ik ga beginnen met de strijk. En dan is het ook weer fijn klaar. Ook weer klaar bedoel ik. Yes. Zo, ik ben even een tijdje verder. En ik heb de strijk heb ik helemaal weg. Ja goed, ik had al een klein beetje al op het bed vandaan gelegd. Ja goed, dit is nog niet droog. En dit was... ook gestreken en wel. Dus ja goed, ik ga het heel even opruimen. En dan is het ook weer klaar. Zo, ik heb het opgeruimd en wel. Alleen ja, dat broekje moet straks. Want dat is hieronder nog niet helemaal droog. Dus ik ga in ieder geval even naar beneden. En dan zie je me zo. En dan ga ik die tafelkleding even opruimen. Zo, dan zit ik beneden. En dan, ja. Want we hadden... Paw Patrol opstaan voor de kleine man. Dus ja goed, die staat nou even in de keuken. Dus yes, dus we gaan zien wat we gaan doen vandaag. En dan merken jullie van zelf wel. Yes, dag Linda. Dag Linda. Hallo. Ja, Daan is in de keuken. Met de kleine man. Even een tijdje verder. En ik wil even kijken, worsten wel goed omdoen. Worstenbroodjes gaan maken om in de oven te doen. Dus ja, goed. De oven ga ik aandoen. Even kijken hoe lang dat moet. 180 graden. En dan 9 minuutjes voorverwarmen. En dan is het even wachten. Zo, ik heb de worstenbroodjes erin. Want ik was ook gelijk krentenbrood aan het eten. Dus druk even op start. En dan is het nog 9 minuutjes wachten. Yes.
Zo, de worstenbroodjes zijn klaar. Dus die ga ik even op het bordje leggen. Zo, de worstenbroodjes zijn eruit. En ik heb ze hier en Daan heeft er ook twee. Dus ik ga heel even lunchen. Ja. Dus dat gaan we even doen. De familie is net ook de deur uit. Linda ruimt even de melk op. En we gaan hier even opruimen. Want de kleine man gaat ook nou mee. Dus ja, goed. We gaan vanmiddag nogmaals even zien hoe we gaan. En dan gaan we even kijken. Dus in ieder geval, wij gaan dat even opruimen. En dan zie je ons zo. Zo, ik ga even naar boven, want hij was ook met die Duplo was hij aan het spelen. Dat hebben we in een tas gedaan. Omdat die bak wat we hadden, die was kapot gegaan. Dus deze Duplo, daar speelt hij ook heel graag mee. Ja goed, een kind van 3-4 jaar, ja, die vindt dat wel leuk om te doen. Dus ja, en de was is hier ook weg. Alles is weg. Dat is fijn. Ik ga mijn schoenen even aandoen. En dan gaan we eventjes nog weg. Zo, ik heb mijn schoenen heb ik aan. En wel, en dan gaan we even kijken. Ik en Daan zitten in de auto. Dus we gaan eventjes even nog ergens naartoe. Het is nou heerlijk weer. Het is rond de 20 graden geloof ik. Heerlijk. En even lekker met korte mouwen. Dus in ieder geval, je ziet ons waar we dadelijk naartoe gaan. We zijn op de bestemming aangekomen. En dat kan ik wel zo even laten zien. We staan in ieder geval op een parkeerplaats. Voor de meesten zal dit wel herkenbaar zijn. Ja, want als jullie aan de stenen zien, kunnen jullie het wel herkennen als jullie hier komen. Ja. En ik heb ook gemerkt dat sommige abonnees ook hier zijn geweest. Is gewoon een hartstikke leuke accommodatie. Maar dat laat ik dan zo wel even zien. Gaat het in de reacties? Nee, dat zullen ze dadelijk wel zien, Daan. Ik ben even met Daan op stap. En dan, ja. Goed. En dan ga ik jullie meenemen hier. Spannend. Vanaf hier kunnen wij je dan zien. Ja, vanaf hier. En ik zal het ook even aan de kijkers laten zien. We zijn bij Landalhoog Vaals. We gaan die kant op. En dan gaan we kijken. Want hier zijn de vakantiehuisjes. Gezellig. Gezellig zijn we er weer. Een tijdje geleden dat we hier zijn geweest. En vorige maand geloof ik zijn we hier geweest. En dat is gewoon hartstikke leuk. 2 of 3 maanden geleden. Nee, een maandje geleden zijn we hier geweest. Nee. En hier hebben we ook huisjes. 2 maandjes geleden. Ja, voor jou misschien. Maar voor ons niet. Ik ben met mama ook nog een keer met Linda dan alleen nog een keer geweest. Dus kijk, hier is de speeltuin. Het is zo mooi weer vandaag. Dus het is gewoon geweldig. Ja. En daar achter is de receptie. En daar is het terras. Dus we gaan even naar binnen. Dat is ook een speelhal, wat jullie weten. En dan neem ik jullie daar ook gezellig mee. Met de speeltuin op de achtergrond. Nee, en dat is toch wel behoorlijk druk hier. Druk op het terras. Druk op het terras ook, ja. Dus. En hier is ook een speeltuin. Dus we gaan even naar binnen. Laat ik jullie het zo zien. Met de springkussen. Nou, hierna binnen. Het is altijd gezellig om hier te zijn. Dus. Yes. Oké, okay. Nou, en dan lopen we naar binnen. Dan gaan we de speelhal. Kijk, hier heb je de cafetaria. En daar is het restaurant. Zo, en dan zijn we binnen. We gaan even kijken. Ik zal even een rondje maken. Dat is Daan. Waarschijnlijk wil hij daar eens voetballen. En daar is het zwembad. Daar zijn televisies. En een groot scherm. En hier is het zwembad. En Daan. Oh ja. Ja. En dan heb je hier van die
voetbaltafels. Dat is wel leuk. Twee voetbaltafels. En de laatste keer waren deze niet in gebruik. Dus een soort, ja, jullie weten het wel. Er zijn er samen twee. En dan is hier een. Kijk of ik daar even naar binnen kan gaan. En dan. Wat is je aan het doen, jong? Op de skippiebal, dus. Ja, het blijft altijd mooi hier. Dus. Ja, en dan ben ik aan deze kant. Dus ik ga hier even daar naar binnen. Daar is iets van paintball en met de digitale muur. Ja, het is gewoon een muur op de scherm. Dus, en hier is normaal. Kan je op de scherm zien? Even kijken. Oh, hier. Op de scherm kan je dan de standen, maar je, hij doet het nog niet dan. Dus, kijk, en dan kan je hier. Oh, hier staat hij dus wel aan. Kijk, dat is dan zo'n scherm. Oh. Er staat van alles. Met de topscorers en zo. En dat is dan hier. Want dan kan je dan hier even kijken. Hier heb je dan een glijbaan. Daar ook een glijbaan. Dat is wel mooi. En hier. De next level. Hier kan je omhoog klimmen. Dat is wel mooi en fascinerend. En hier kan je naar boven. De bal. Ja, en dan moet je hier die knoppen aan drukken. Ja, dus. Oh. Kan je doen? Ja. Ga maar even. En dan heb je hier. Daar wil daar spelen, aan die kant. En dan heb je hier. Ja goed, ik mag officieel niet met schoenen in, maar dat is zo'n klimrek is dat. Klimmen! Ja. Kun je naar boven klimmen en dan proberen die knoppen aan te raken. Dus dat is ook hier. En hier heb je van die ballenbak. Dat zijn dan hier, dus ja. Hier staan die glijbaan en hier kan je omhoog klimmen. Kijk maar, moet je doorheen. Dus dan. Ga wat doen. Nee, bij mij. Goed. Dus ja, dat is hier binnen. Is de next level. Dat is dan. Dus ja, dat is hier. Heel leuk. En gezellig altijd. Om weer hier terug te zijn. Dan is daar. Ja. En hier is dan het scorebord. Ja. Normaal heb je dan, doet hij het dan eigenlijk. Maar ja, nou zal hij denk ik niet doen. Dus in ieder geval. Even verder. Kijk, nou hebben ze het grote licht aan. Ik weet niet wat ze gaan doen, maar dat weet ik ook niet. Dus, en hier staat een pingpongtafel. Dus, wat gezellig, super leuk. Kijk, en dan heb je hiernaast voor de kinderen. Ik had hem in de hoek gelegd. Stom staat hij. Had ik alleen gestopt. Dus een of andere show is hier. Opgaat heb je de stok nou meegenomen. Wat zeg je? Heb ik de stok meegenomen? Oh, ik heb de stok weer meegenomen. Moet ik natuurlijk. Och ja, kijk. Had ik hem neergezet toen ik de bezem pakte. Ja, dat is wel leuk. Dat is een kleinere speelplaats van. Oh, wacht even. Benne. Daar kan je ook klemmen. Is er misschien iemand die mij even kan helpen? Zou jij mij kunnen helpen? Dus hier een kleine ballenbak. Kijk, nou, hier een soort kasteelachtig is dat hier. Ik heb hem door. Kleine stoel. En hier kan je dan ook vanuit de glijbaan. Dus, en hier kan je naar boven klimmen helemaal. En dan kom je hier boven, kom je dan uit. Dus, en dan kan je kiezen of voor de glijbaan. Moet je daarheen. Dat is dan wel leuk. En hier heb je ook.
allemaal van die dingen. Dus dat is hier ook. Ook een kleine ballenbaan. Leuk. En dan zeg ik hem. Ga je gaan. En nou is de show bezig. Dus ga even verder. Ja, en zo ziet het vanuit. Blijf het fascinerend licht vinden. Dus, geweldig. En leuk dat hier ook van alles voor de kinderen zo te doen is. Dat is wel fantastisch. Want daar zijn ze aan het voetballen. Zo'n hele grote bal, zo'n skippiebal is dat. En dan zijn ze daar wel aan het doen. Yes! Kijk, dan zijn ze paintballen. Of hoe je dat ook mag noemen. Dat is hier. Wel leuk. Oh, dat is met die pijltjes eigenlijk. Met die schuimpijltjes hebben ze nou. Voor de kinderen dan. Wel leuk. Yes, en daar zijn ze aan voetballen. Daar was de ingang van hier. Yes. Hey, Daan is mee aan het doen. Ja, maar heeft hij het gevraagd voor aan de balie? Oei! Dus hij is mee aan het doen aan het schieten. Dag! Leuk hè? Oei! Nou, ik ben even hier gestaan, dus hij staat ergens tussen. Dus, Ik ga de game met een andere doppel. Ja? Oké. Okay. Ja, hoe is het? Verkeer! Oh. Hallo, Akbar! Ik weet niet waar hij vandaan komt, maar het zou wel goed zijn. Hij is pijltjes aan het zoeken. En dan schiet hij. Kijk, gaat hij zich verdekt opstellen? En als er iemand komt, dan schiet hij. Kijk. Ja? Ja, what's up? Good, good. Ja, ja, ja. Where are you from? From Germany. Ah, Deutschland. Ja, ja. Ah, oké. Okay. Dat is van YouTube, ja. Hè? Ja, echt? Ja, ja. Wie heb jij zo? Walter. Walter? Ja? Ja, oké. Okay. Abonneer me niet, ja. Ja. Ja, ik ben er even tegenaan gaan leunen. Daan is nog steeds aan het spelen, dus allemaal prima. Yes! Dus ik wacht nog eventjes en dan gaan we weer verder. Kom Daan! Wat heb je? Laat eens zien wat je hebt. Ik heb weer. Ja goed, ga maar even nog naar binnen. Ik mag geen balletje. Ga maar niet hier, Daan. Heb je een balletje? Ja. Oké, okay. Dan hier even aan het spelen. Hij vond het hartstikke leuk, dus hij is nog even alleen hier. Yay! Nee, ik ga even verder met Daan op de achtergrond. Dan gaat zijn schoenen gaat hij aandoen. Die had hij uitgedaan hier. En dan, hij had net ook wat gedronken en zo. Dus ja, we gaan even naar buiten. Dan gaan we verder kijken. Adan, het is leuk weer binnen, hè? Ja. Yes. Altijd super gezellig. Er is heel veel voor de kinderen is te doen. Heel veel activiteiten. Hier is het voor grote kinderen. Ja, dit heet de Next Level, wat ik al liet zien. En het is echt een geslaagd hal, om het zo te zeggen. Het is echt super. Toen ik in 2021 was. Nou, weet ik niet. Kan best zijn, weet ik niet. Maar je had er nog een vlog van gemaakt toen ze dit pas nu hadden. Ja, dat kan. Dat was een paar jaar geleden. Dus hij gaat de schoenen aandoen. En dan zie je ons. Daar ligt. Op het bolle huisje. Maar Daan, kom er vanaf. Alsjeblieft. Dit is het bolle huisje, maar er zat net iemand voor. Dus, springen. Ja, 1, 2. Want eigenlijk mag dat niet, hè? Leuk. Niet doen, niet doen.
Dan, dus tot zo. Kijk, dan gaan we hier bij de Midget Golf. We lopen die kant op. We gaan even die kant oplopen. En dan loop ik net hier. Allemaal van die vogels zijn hier. Heel veel. Dan. Ja, goed, die gaan wel automatisch aan de kant. Dus, het zijn er heel veel. Langs de vijver. Je mag niet vissen. Heel veel. Wil je me dadelijk even draaien? Dus we gaan even verder. Wil je me dadelijk even draaien? Wat zeg je dan? Wil je me dadelijk even de achter draaien? Dat zien we zo wel. Kijk, en dan staan we hier heel dichtbij. Dat is net 3 meter ervan af. Dat is wel weer mooi. Het staat helemaal vol hier. Daar ook. En we kijken ernaar. En daar zit de hele familie. Yes! Ja, kijk. En daar zitten ze ook hier. Langs de rand van de vijver. Het is echt heel mooi hier. Want normaal hebben ze echt in de zomerperiode. Ja. Kom je ook in de vlog? Ja, leuk. Hij was aan het vertellen. Dus, ja, want wat ik aan het vertellen was. Normaal heb je in de zomer hier van die... fietsenboten en daar kan je dan ook fietsen, dus ja, met de huisjes op de achtergrond en hier een baby. Ja, dus daar liggen ze lekker aan de waterkant en hier zijn dan huisjes en zo. Dus nou, en dan zit Daan is even aan het relaxen. Hier is een kleine speeltuin. Ik moet Daan even draaien. Kijk, en dan heb je hier en dat mooie natuur op de achtergrond. Kan je me duwen weer? Ja, prachtig. Kijk, en Daan is een tolle. Leuk. Nog een keer. Kijk, en dan komt Daan. Ja, dat is prachtig. Daar heb je een boerderij. Ja, het is een... drinkbeker meegenomen. Ah ja, goed, die is nou leeg. Dus het is gewoon een fantastisch uitzicht. Hier aan deze kant van de rand van het park. En dan heb je hier de vijver op de achtergrond. De vliegende ganzen zijn dat, geloof ik, weet ik veel. En de koeien staan ook nog in de wei. In de maand oktober. Ja, goed, dat is wel mooi. Dus, en daar heb je dan ook weer huisjes. En dan ga je richting de uitgang. Ik zal even laten zien waar ik ben. Ja goed, zullen jullie inmiddels wel weten waar ik nou ben. Bij Hoogvaals. Super. Echt, het is echt een heel mooi park. Want je zit echt in een buitengebied, lijkt het alsof het zo is. Maar het is gewoon heel prachtig. Kijk, en daar heb je dan... een speeltuintje daarboven. Is daarboven op de berg, daar achter die bomen. En ja, dat is gewoon fantastisch om hier te mogen verblijven. Dus mocht je uit boven het Holland komen en je wilt graag naar het zuiden, dan is Landal Hoogvaals een aanrader. Echt super. Want dat is, wij komen hier, ja, de laatste paar weken zijn we er niet geweest, maar regelmatig komen we dan hier. Dus. Fantastisch. Yes. We gaan heel even verder. Dan zie je het zo. Zo, Daan is uitgedraaid. Ja. Was wel leuk. Dus we gaan richting de berg op. Oh, nee. Dan laat ik daar nog even wat zien. Kijk, en dan lopen we hier. Dan lopen we hier langs de fietsen dingen. Want hier kan je dan fietsen huren. En ook kijken. 1,38 meter. Welke fiets je kan nemen met zoveel inch. Dus dan is het meten. Want hier heb je ook fiets staan. En hier allemaal fietsen, bakfietsen en zo en alles. En die scooters staan, oh, kinderfietsen en zo. Ja, goed. 1,36 meter. Dat is hier. Kan je huren. Yes. Kijk, dan heb je hier het speeltuintje. Speeltuintje op de achtergrond.
niet in de huis. Die kant ga je richting Slagboom. Kijk, en daar hebben ze ook zo'n pizza-automaat waar wij ook bij Rompot hadden. Volgens mij wordt het steeds populairder om een pizza uit de automaat te laten halen. Dus ja, dat is hier. Daar zijn de huisjes. En we gaan het trappetje op richting de auto. Zo, we gaan richting de auto. We staan op de parkeer, we zijn aan het lopen op de parkeerplaats. Dus Daan is daar. Naar de auto. Zo, wij zitten in de auto. Daan heeft een vlaggetje gekregen. Dus die is een beetje opgerold. Ja. Dus, en hij had de Pokémon-kaart had hij, bij zich. Dus. Nee, even wachten met de muziek. Dus wij gaan richting huis toe. En dan zie je ons thuis. Huh? Ja. Was heel leuk hier bij Landel Hoogvaals. Hè? Is echt, wat ik al zei, nogmaals, is een super mooi park. Mooie natuur heb je hier. Hele mooie wandelpaden. Paden, excuses. En is gewoon fantastisch om hier te kunnen en te verblijven, zal ik maar zeggen. Te kunnen willen verblijven, dat wil ik zeggen. Dus in ieder geval, wij gaan richting huis toe. En dan zie je ons thuis. Tot zo. Even gestopt. Ik heel even laten zien. Daan gaat even met mij mee. Ik heb de auto even hier staan. Want hier gaan we ook één keer in de zoveel tijd ook wel eens naartoe. Dat ligt hier vlakbij Landal Hoogvaals. Outdoor karting Vaals. Dat is hier. Ik zal even kijken, want hier kan je ook de auto kwijt. En dan is dat wel mooi. Kijk, even zo'n blikje. Een blikje. Een blik geven. En dat is hier. Hier buiten. Is een buitenbaan. Dus dat wil ik even laten zien. En je kan hier ook op het terras zitten. Dus terwijl je dan aan het racen bent. Dan. Ja. Dan kan je hier lekker op het terrasje zitten. Nou, ik ga het kartbaan verlaten. Kijk in ieder geval op de site. Mocht je hier bij Landel Hoogvaals wonen. Of als je hier in de buurt bent. Kijk op de site van hun. Want het is echt heel erg leuk om dat mee te maken. Dus ja goed. Wij gaan het verlaten. En dan gaan we echt richting huis toe rijden. Dus ik was hier toch in de buurt. Ik wist dat. En dan ja, is wel leuk om te laten zien. Yes. Zo, dan zitten we in de auto. En dan even de riem op. En dan gaan we echt richting huis toe rijden. Dus ja, in ieder geval, dan zie je ons thuis. Thuis aangekomen. En Linda is er ook. Ja. En Daan is daar ook. Ik wou even mijn schoenen uit doen. Dan gaan we langzaam gaan we eten maken. Dus in ieder geval... ja, ga ik dat eerst even doen. En even de crocs aandoen. En dan... yes. Zo, ik heb de crocs heb ik aangedaan en wel. Dus ik hoop dat jullie ook genoten hebben van de beelden van Landal Hoogvaals. Was heel erg leuk. En Daan heeft heel veel plezier gehad. En heeft daar weer vriendjes gemaakt. Ja goed, kan ik wel heel even vertellen... Het is wel zo met Landal Hoogvaals. Daar zitten van die asielzoekers. Daar zitten ze wel. Maar ja goed, wat ik zo heb gezien zijn ze echt wel aardig hoor. Maar het punt is alleen van ja, je moet geen ruzie met ze maken. Want dan komen ze met de hele familie op je af. En dat willen we niet. Maar in ieder geval, het is daar wel heel erg mooi. En heel erg super goed. Dat is wel één ding wat zeker is. En dan, ja, ik ben even een tussentijd even aan het pakken wat wij gaan eten. Laat ik zo wel even zien. Dus, maar het is heel erg mooi daar, Landal Hoogvaals. Hè Linda? Ja. We zijn daar echt vaak geweest. Echt, ik ja. Heb je eigenlijk ook vakantiegevoel. Dus, ja. Dus ja, je zit gelijk in een andere wereld. En dat is dan ook wel weer fijn. Dus ja goed, Linda was even naar de winkel geweest. Ik had echt zin, ik kon geen soep heren. Eten. Koninginnensoep eten we. Kijk het dan! Met soepballetjes en ferme celery. Want normaal staat op de verpakking, kan je nog een wortel erbij doen, maar... Wij doen soepballetjes. Wij doen gewoon soepballetjes erin in plaats van wortelen. Dus in ieder geval, dat ga ik eerst even maken. En daarna eten we... Pannenkoeken!
Pannenkoeken! Yay! Dus in ieder geval, ik ga het heel even maken. En dan zien jullie het. Zo. Zo, ik ga even een pan met water pakken. Dan kan ik die heel even vullen. En even het gas aan. Lampje even aan. Dan kan het water warm worden. Dus. Ja goed, we zijn weer lekker thuis. En we gaan heerlijk koken. Even alles voorbereiden of openmaken. Soepballetjes en zo. Dus goed. Even openmaken. Dan ga ik eerst even de. Het is koud. Dus ik ga dat even erin doen. Zul je wat denken, hè? Ja, ik had echt. Maar ja, maakt niks uit. Is prima. Zo, ik doe alles erin. Zoals jullie zien. Als ik het eruit krijg, heeft dat. Ja, ik heb mijn handen net gewassen, dus. Soepballetjes met een beetje vet een beetje erbij, maar dat maakt voor de rest niks uit. Ja. Ik had er echt zin in vandaag. Lekker koninginnensoep. Ik denk dat ik mijn blaffe wortel doe bewegen. Gehaktballetjes vandaan wel lekker. En dan naar pannenkoeken nou. Wie dan ze ben ik ook niet voor lief. Dan weet ik het niet. Dan weet ik het ook niet. Nee. Dus ik ga heel even roeren, want. Volgens mij heb ik iets meer water erin gedaan. Ik zal even wat eruit halen. Het is wel erg een beetje veel. Ja. Zo. Samen. Ja, dan ga ik hier even roeren. Gaat dat lepel op de. Alles erin, dat laat ik jullie zo even zien. Ja. Zo. Kijk, kan ik wel nou even laten zien. Dus. Ja, goed, dat is de soep. Dus het is een kwestie van het water warm. En dan kunnen we dadelijk heerlijk eten. Want dit is vrij vlug klaar, moet ik zeggen. Alleen ja, ik had hem iets overvol gedaan. Dus ja, goed. Ik moet nog even blijven roeren. Dus ik ga heel even verder. Zo. De pan staat niet meer hier op. Maar die staat heerlijk op de tafel. Dus we gaan heerlijk soep eten. Zo, de soep was lekker. En ik heb een beetje voorbereiding gedaan, zoals jullie hier zien. Ik heb de pannenkoeken zover klaar. Dus ik moet alleen nog even bakboter even pakken. En dan kan ik ze gaan bakken. Zo. Ik heb de boter in de pan gedaan. Dan gaan we even heerlijk pannenkoeken maken. Yes. Die is heeft gerust. Dus. Heerlijk maken. Nou ja, en de borden voor dadelijk en boter. En dan kan ik jullie dat ook even laten zien. Dus ik moet alleen nog even de stek even pakken voor dit. Ik doe meestal even met die lepel en een vork even. Dan kan ik er even dadelijk in. Prikken. Dus in ieder geval, ik zet jullie heel even neer. Yes.
En dan gaan we heerlijk bakken. Ja. Oké. Kijk, en dat doe ik zo. Aan de onderkant. Zo, heb ik hem los. Ja goed. Je moet toch even goed doorbakken. Het is nou te wit. En dan komt dat allemaal prima in orde. En zo wachten we even dus tot de pannenkoek bijna klaar is. Yes. Zo, kijk en de pannenkoek. 1, 2, 3. Hoppa, aan op de grond. Wanneer? Hey. Wanneer ziet ook nog heel mooi uit. Dan zal ik even gelijk het resultaat even zien aan één kant. Oeh. Kijk eens hoe mooi goudbruin het is. Lekker. Dus dat gaat prima. Dus ik ga heel even verder. En kijk eens de andere kant. Is ook wel heel mooi. Dus is goed geluk. Ik laat hem altijd nog even een beetje doorbakken. En dan hebben we hem lekker ook gaaf van binnen. Dat is ook wel belangrijk om het te doen. Dus ja, goed. Picobello. Zo, en dan doe ik die hier op het bord. Deksel erop. En dan blijft het heerlijk warm. En dan doe ik dan boter in de pan. Een beetje zo verdelen. Ah, linker of flinker. Dus, en dan gaan we weer verder bakken. Yes! Ik moet altijd even opletten of het goed gaat. Want ja goed, en dit is dan nummer 2 wat ik ga bakken. Yes! Zo, en het eerste pak is al op, dus die gaan we dadelijk doen en dit is de derde grote pannenkoek. Ja, en dadelijk maak ik de laatste met de laatste twee pannenkoeken doe ik dan met banaan. Dus het gaat goed af moet ik zeggen. Dus en de tafel is ook al gedekt. Ja, jullie hadden het al gezien dat we soep gingen eten. Dus de rest is allemaal klaar en dan kunnen we daar heerlijk aan tafel. Zo, en de derde heb ik ook net omgedraaid. Dus die ziet er ook heerlijk uit. Nou zeg, is me net wat gebeurd? Dat is een andere pan. Ik wil de pannenkoek omdraaien. En wat gebeurt die? Breekt die mij af? Pan kapot. Pan, pan, weg pan, pan. Ja goed. Het was al een oudere pan, moet ik zeggen. Dus ja goed, dan pakken we gewoon deze. En dan gaan we hier gewoon mee verder. Dus in ieder geval, ja goed, kan iedereen overkomen dat de pan afbreekt. En nu heb ik banaan erin. En dan is er nog eentje. Dat is ook lekker, een pannenkoek met banaan. Ja goed, ik was hem aan het bakken. Die kunnen we niet meer eten helaas. Dus in ieder geval, daar is dingen. Want Linda vindt dat ook lekker. En dan ga ik die even bakken voor haar. Dus ik hoop niet dat deze pan afbreekt. Want die is ook al een beetje oud. Maar goed, kan altijd gebeuren nogmaals. Hè. Dus blijf kijken. Zo, en dan ben ik nou aan de laatste pannenkoek ben ik nou bezig. Dus de bakboter hebben we niet meer nodig. Dus die gaat hier in de ijskast. Dus in ieder geval, nog eentje bakken. En dan kunnen we heerlijk aan tafel. Zo, de pannenkoeken zijn klaar. Die heb ik hier in het bord, dus die ga ik meenemen. Beetje heet. Dus wij gaan heerlijk eten, lekkere pannenkoeken
En dan zie je ons dadelijk. Zo, wij zijn klaar met eten en we gaan even afruimen en wel. En dan ga ik even de aanrecht schoonmaken. Yes, want de vaat kan ik wel heel even laten zien. Want de vaat moet ook ingeruimd worden. En goed, en er is nog wat hier. Maar ja, goed, dat gaan we niet eten. Maar dat gaan we even opruimen en wel. Zo, we zijn even een tijdje verder. En ik heb even de Eredivisie even opstaan. Het voetballen heb ik opstaan. En de tafel is ook weer afgeruimd en wel. En ik heb de aanrecht weer mooi schoongemaakt. De vaat staat aan. En ik had vanmiddag nog een was aangezet. Kijk, die is ook al klaar. Dus die ga ik zo even ophangen. En dan gaan we langzaam de vlog gaan we dan afsluiten. Dus ja, goed. Dat is dat. Dat is ook al bijna avond. Daan is nog even buiten aan het spelen. Die komt dadelijk weer thuis. En dan ja, gaan we dadelijk de vlog langzaam afsluiten. Oh, excuses. Ik moest de camera even goed zetten. Dus ja, goed. Met op de achtergrond de trainer. Ik weet niet welke club hij speelt, maar... Maar goed, in ieder geval, dat is dat. En dan ga ik eerst even de was even pakken en ophangen. Zo, ik sta boven en ik heb de was, wat ik vanmiddag heb aangezet, heb ik opgehangen en wel. Dus ik heb die... Er moet nog dadelijk een was gedraaid worden, zoals deze kleren moet ook in de was. Dus maar, ja goed. Ik ga ook bij deze de vlog ga ik afsluiten. Laat in ieder geval even een leuke reactie achter deze vlog. Zou we hartstikke leuk en fijn vinden. En hartelijk dank voor de nieuwe abonnees wat er zijn bijgekomen. Dank jullie wel daarvoor. En ja goed. Ik was vanmiddag op Landal Hoogvals, dat jullie hebben gezien, er zijn mensen naar me toegekomen die ook graag naar mijn YouTube kanaal willen kijken. Dus dat is alleen maar super en hartstikke leuk. Dus ja goed, ik ga dan deze vlog ga ik nog echt afsluiten. Laat in ieder geval nogmaals een reactie achter. Dan kunnen we weer een reactie teruggeven. En dan, ja goed, dan ga ik nog echt afsluiten voor vandaag. Dus vond je dit een leuke video? Deel en like. Vergeet niet te abonneren en klik op het belletje. En dan zien we ons de volgende vlog weer. Want morgen is helaas. Moeten we gaan werken. Dus in ieder geval. Dan weten jullie dat in ieder geval. Even kijken hoe of wat. Maar het komt vast en zeker wel in orde. Dus druk de blauwe duimpjes aan. En even het belletje aanklikken. En dan krijg je altijd een melding van ons, alle drie. Daar. Nog even en dan ga ik echt afsluiten. In ieder geval hartelijk dank voor het kijken naar deze vlog. En abonneer even op mijn YouTube kanaal. Geef het ook even alsjeblieft door. Nou ga ik ook echt afsluiten. Dus tot de volgende vlogs. Doei. Daar. Doei.